Ik denk zo draaien maar, hè? Ja. Nou meisken, hartstikke bedankt. We gaan nu 1000 abonnees. Hey! Jezus, wat een troep, jongens. Wat een troep. Wat heel nee. Om het 1000 abonnees te vieren en ik het 2 jaar bestaan van uw bedrijf, ben ik in Napels geweest. Prachtig, jongen. De eerste blik in Napels, fantastisch. Geweldig. Zo. Oh, klomp. Is oké. Ik kwam heel op mijn bek en dan ben ik een meisje die vraagt hoe het met me gaat. Ze komt er rond. Die komt hier achter daar, misschien. Wat zei ze? Hé? Hé jongen, beste. Kom auto verder. Buongiorno. Eduardo. Ciao. Show your room. Ja, zullen we een keer met dat? It's not ready at all. Oh, not real. Oh, We put de bagage. Dit is de Via Toledo, dit is echt de hoofdstad van Napels. Dit was zeg maar het toeristische gedeelte. Dat is hier een heel smalle stretjes, daar wil je niet eens. Als je bij Napoli vooral om bekend zit, skint, dat is van zulke soort wurkjes. En dan maak je een heel tafereel naar een soort van kerststalachtig iets, zeg ik het maar nemen. Dan bouwen ze gewoon een soort van, nou ja, iets op dus. En dan komt er nog je meisjes in te staan, zoals dit. En dan gaat ze echt de hele stille trof is door. Overal gaan ze haast hetzelfde. Het hele winkeltje vol met ooienpoppers. Ik vind het wel mooi, ja? Maar wel een hele product van hetzelfde. Zo, dit hier met een machine, joh. Ja, dat is wel mooi met die lachjes erop. Ik denk me inderdaad eng het allemaal nog, hè? We binnen op het stuit op ziek naar je restaurant. Papara, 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 papara. want we hebben wat honger, dat is er onderhand. Papara, papara. Misschien een lekkere pasta of dan wel een pizza. Papara. Het maakt het u niks, u denkt om mijn scooters. Papara, papara. Idioot. Geweldig. Wat is de allerbeste pizzeria van Napels? Daar stik ik nou voor. En daarna is het een heel gezellig meisje hier, die gaan een dansje. Omdat er zo lekker pizza's binnen hier. Iedereen er gewoon blij van. Dat is een mooie dag, blij worden. Are you standing here a long time? No, not too about like 20 minutes. 20 minutes, okay. Do you have to go to the toilet? Er is niet mooi lekker eten blijkbaar. En dan zit je dus ook een soort van rij. Ja, een soort van, tegen een rij. Want mensen zijn graag. Volgens The Guardian is het een van de beste pizzeria's in de hele wereld. It is rapido. It is. One, two. There you go. That's it. 81. Ciao. Ciao. Lekker, lekker, lekker. Lekker, lekker, lekker. Heerlijk, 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 heerlijk. Lekker spul, hè, maar What do you have to say to the pizza makers in the Netherlands? What do they have to do better? Ja, thank you. Thank you. Geweldig. Io italiano, tu? To Hollanda. Olandese. Ja, Hollandaise. Oh, Cruyff. Ja. Cruyff van Basten. Oai. Ja, Ja. Bergkamp. Beckham. Ja, Van Basten. Van Basten. C. Krol. Krol. Oh, Krol, ja, Ruud Krol, ja. Cruyff. Cruyff, Koeman. Van Basten. Van Basten. Tutti. Gullit. Gullit, Ruud Gullit. Ja. Questi io conosco tutti. Ja. Ah, però questo è il numero uno. Nummer 1. Sì. Oh, Maradona. Ja, Napoli, hè. Napoli en Maradona. Sempre Maradona. Geweldig. We staan op het station. Papara, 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 papara. Dat is een heel groot bastion. Papara, papara. Wie wacht je op het trein? Papara, Dat vinden we ons afijn.
Papara, papara, papara. We wachten tot de trein komt. En dat we dan het in bestaan. De trein. Huppakee, iedereen, huppakee. Ik ben als eerste jongens, huppakee, plakje erbij. Huppakee. Heel veel mensen op het station. Ik dacht, die is wel ooit in de trein, maar vervolgens er haast net in stapt. Geef je nou wel goed de vraag. Nou, blijkt er dus toch dat we in de verkeerde trein stappen. Maar net als mij hebben we mazzel en zitten op eenzelfde rode lijn. Dus ik heb aan het zouden in die oortrein stappen daar komt. Maar ja, volgens mij dit als idee dat daar dan al die toeristen niet zitten. Zijn we erin kunnen eren. Het zit lekker vol hier. Oh, maar kan maar iets uit. Ja, ik heb er weer. Ja. Ja, gezellig joh. Ja. Zo vol is dit. Gezellige boel jongen in de trein jongen. Ja, dat warmgang krijgt dicht en we kunnen al wel rijden, joh. Maar hij heeft wel een oren bliksem op mijn mobiel, joh. Nee, gaat zo. Geweldig. Wie stappen? Je krijgt uit bij Ik zeg Kim krijg ik nou joh. Waar? Kim. Kim Baar. Kim wil haar. Op achtergrond zit dan een horenvlogger. Hé, maar doe best de Friese vlogger zeker, of net? Ja, wat is die kanaal? Hey, Jan Jelle gewoon. Ik heb gewoon mijn privévlog, denk ik. Nou, leuk joh. Ja, leuk toch? Oh, Ja, leuk. die lacht is al beter, verdomme. Ciao. Hi jongen. Kijk op in Amsterdam, Rotterdam. Where you from? Friesland. Friesland, wow. Ja, Friesland. Dat is wel altijd wel een woordending, maar goed. Geweldig. Nou ja, wie wil hier even in Pompeii, de ster die ooit verwoest is. Terug de grote vulkaan Vesuvius, daar hebben we dat ding. Vulkaan terug verwoest ster in daar erg 400 graden. Zo, de jas kan wel uit jongen. Het is lekker warm in Pompeii. Maar dan heb je weer een extra omkleed, want dat goed is ook nog even de Vesuvius beklimmen. Maar dat komt lekker. Ik sta een demonstreren ook grote mensen vroeger in. Nou, stel voor ik zo gewoon s'avonds mezelf, als ik gewoon zou rennen sta. Nou, dan gaan we hè. Dit is het huis geweest wijs, denk ik. Een stuk werk ging ik wat los hier. Brokkel hier heel mooi hier. Ja, man die had een vrij gigantische geslacht. Er is nog eens van waarom zou dat zo wezen? Zoals die Pompeii gewoon zo groot geschapen werden destijds. Of is het gewoon zeg maar iets van de kunstenaar dat hij er iets mee benadert? Dat is dan zanger de piel haast, dat is dan een ding in de bier haast om vast te houden. Ik zag het niet, hier heb ik mijn prompt. Ja, ik wil de onderbroek gewoon niet. Nee, dat kon ik net. Die is te groot voor. En iemand vast houden met iets. Of hast du de reviews lezen? Ja, ik ga wel een paar reviews lezen, ja. Er zijn een paar heel goeie tussen. Ja. Voor zo is wel een probleem, want ik had dus deze sklon, een witte sklon, en dan zit er een review van een mevrouw die zei geen sklon met gaten aan. Een heel stoffige bende daar. En dat gaat er al je doorheen, die sklon die gaan helemaal online. Krijg naar je kocht. Ik had een hele lichte broek, die hele broek die wordt zwaar. Du komt helemaal onder de laag, komt er bij wij. Ik vind hem nog vrij mild, ja. Dat is hier een dikke ellende daarboven, joh. Al je stof en vuur, reek, de 4000 graden, die squannybaan die van de beul af. Maar je rennen, hè, dan was die berg ik op, hè. Maar ja, op zich, we kennen wel muziekje toch? Maar ja. Senti, voglio dire una cattiveria, ma una parte dell'incasso... We hebben een stevige wandeling, staat de Vesuvius op. Zo. Ik ben allergisch voor vulkaan, jong. Wat verdikke, hoe je valt merk al uit. Het kraterie, hè? Het bovenop. Geweldig. Ja, mooi Eduardo. Veronica. Come stai? Bene, grazie. Come stai? Ja, bene. Ik trek café per favor. Ja, molto bene. Nou, ik heb een nooie Italiaan en in Italiaans dan zei ze in de meesten van il conto per favor. Il conto. Nou, ik heb een cent hoeveel euro dat het kost. Dit is heel zo handig in de boes te hebben in Boedeloon. Nou, in dit moment weer hè. 4 euro. 4 euro, toch? Nou,
En door 54, een beetje voor je natuurlijk, is Bregel. Ja, dat is extra. Lui. Zo, 30 salve. Zo. Best mooi, heel show. Hele show eromheen. Zo, zijn hele grote flessen als hier. Die is natuurlijk net alleen nog op drinken. Het is nog geen hele liters, dit is 66 centiliter. En dan bestel je die krijg je bij de pizzeria en dan kun je drinken. Dan krijg je volgens al je plastic bekers en dan maak je het te drinken. En dan krijg je proost. En in Italië zeggen ze geen proost, maar dan zeggen ze chin chin. Chin chin. Chin chin toch? Chin chin. Chin chin. Chin chin. Chin chin. Geweldig. Oh, dat is een fikse plas op Jelle. Ja, ik dacht even van deze plaats gegaan, maar... Hoe wat het nou dan? Ja, dat is wel een beetje bedeld, toch? Zo'n muziekje. Ik had het beter schoon onderin. Ik ben het beter voorbereid. Oh, ja, dat is zo. Bij deze plassen del West. En toen hebben we hier zeker door de bosjes in de gang. Maar ja, dat is echt lekker weer als je... Dat is lekker weer, zeg maar. Eerst erbij. Jongens, toe. Doe maar. Leuk van vlag. Dat is toen een heilig figuur. Geweldig. Nou, dat ligt toen veel hier hoor. Bedankt voor het zien. Vond je het leuk filmpje er dan toe omheen was meer en abonneer je dan op de Frieske Vlogger. Tot de volgende keer. Geweldig.